See there? Snow on the mountains. In the snow. Snowing in the rolling, snowing in the growing. Wonderlijke sneeuw. Waar moet ik druk? Ik weet, waar moet ik druk? Oké, loop op pa. Oh, Ik weet ook heel op ja, kijk, sy baadjies vol sneeuw. Kijk, like pa, like this Kerstvader. sneeuw abdominal man. Hoor, is wat sneeuw Oeh. vast, hè? Hi. Oh. Oké, wat maar even. Oh, dis maar weer gewees. Oeps. Hoe is het? Neem je bij het leven? Met camera ook fouten. Ik weet wat ik met camera gedaan heb. Dus nu. Dan is het licht maar. Is nog mooi. Spieren, witte sneeuw. Ja, die inderdaad. Die lach is dun nie boe, nee. Druk aan, ruk op hier, gaan we record, hè? Ja, de koord nog. Oké, ja. Ik wacht maar dat ik daar kom actie maar ik.
Ah, dit staat goed. Hij moet je aan de kant zien. Kom hier nou naar al die plereltjes zonder die getting hier. Oh. Ik zie, kijk door jullie kant, ik zie wat maak je daar. Wat vraag die popol hier? Dat is mijn manier. Maar joh mannetje wat je maakt. Mijn mannetje daarbij op, het was vrij mooi. Dan gaan we meer zo'n spook waar je mee bezig is. Zie je nou de koek? Neem net wel vinnig jou hoekie. Vinnig jou hoed. Neem net wel vinnig jou hoed. Ja. Okay. My snow sculpture. Wat de hel, middellijk aan dit doen. Ja, nee. Veel, maar dat lijkt wel een spook dat ik zie. Wat is het zo? Ik doe de andere keuze maar. Zet maar je kepje op. Ik wil hier. Ja, jou net lijkt hier echt een sneeuw mannetje. Wat zo uit. Was nou niet meer een opstap. Hij nou slaat om, maar dan weet je wat zacht zien jullie dan. You want it? Tell me when. Hey. Ah, sorry. Eigenlijk nog zo'n mannetje, hè? Ik ga zo. Ik nog maar daar staan. Gooi jou daar je sneeuw terug. Gooi nog een. Die zak al ontvang. We
zakken we lekker gooien. Oh. Ja, aber war die Zimmergerskop. Ja. Ik ben bij de deur, ik heb de kijk gestaan. En ik zie wat ze nog. Oh.